oefenen voordat hij het podium opkwam. Die moest ook even oefenen voor het podium in bestelling komen. Is het zo dat ze misschien ook nog een derde zaken? Is dat een... Heel mooi de mensen. Oh, wat is de hoekje. Dat buiten. Zo op zijn arm tatoeëren. Mooi. Mooi. Nou eens! Jij bent de navigatie, jij redt erop zo. Je kent de weg hier. Daar komt het allemaal ontzettend lichtbaar op groen. Oh. Nou, ik denk dat jullie vandaag een keer zullen doodkomen.
Heb je het al zo lang of is dat iets wat je de laatste jaren hebt ingevuld? Ja, ik ook. Wat? Zo hè. Ja, van de week met de droomfiets. Ja. En in principe kost het 10 pond, maar dat is heel wat zo.